Hey YouTube, welkom terug bij een nieuwe review. Het is tijd voor bieruitblik. En het gaat hier om een bier van de Amsterdam Beer Company. Althans, dat zou je denken. Hij is gebrouwen door Leegwater. Brouwerij Leegwater. Uit de Rijp, Noord-Holland, komen die vandaan. Er staat hier achterop een hele stuk tekst ga ik zo meteen allemaal voorlezen. En we hebben het hier over een 6,5% New England IPA. Cool blik. Als je goed kijkt op het blik, heeft het iets weg van een oude kaart of zo. Maar dat zal waarschijnlijk wel het een en ander over uitgelegd worden over achter op het blik. Dus dat ga ik even voorlezen. Deze video wordt ook mede mogelijk gemaakt door Leegwater. Want deze heb ik van de brouwerij gekregen. Dus kudos daarvoor. Echt super, dankjewel. Maar ik zal even voorlezen wat achter op het blik staat. Is in het Engels. Amsterdam Beer Company en Leegwater Brewery have joined forces to develop a selection of unique craft beers. Craft beers with a story. Craft beer from the land of Leegwater. The land of Leegwater is a remarkable area of reclaimed land just north of Amsterdam, dating back to the early 17th century. The area you know for is lush green pastures and windmills under the supervision of hydraulic engineer Jan Adriaanszoon, Leegwater. Oh, dus daar is de brouwerij naar vernoemd. Oh, dat wist ik niet eens, joh. Nou, kijk. Een stukje geschiedenis. Lakes were drained using windmills. This is how Leegwater turned water into land. That land now is a UNESCO World Heritage Site with characteristics, villages and an endless natural beauty. Amsterdam Beer Company is part of Kono Cheesemakers, a small cooperative of around 440 family farmers located in this famous area. Its cows graze outside as much as nature allows. Kono produces top quality cheeses and has the most sustainable cheese dairy in the world. The malt that Leegwater Brewery uses in the production of this craft beer is reused by the farmers to feed the cows. Both Kono and Leegwater Brewery are committed to contribute to a circular, more sustainable world. Cheers to that. Nou, het is een heel mooi concept. Twee bedrijven die elkaar gewoon echt helpen. En ja, voor een toch een beetje meer circulair verhaal willen gaan. Wat natuurlijk heel erg mooi is. En een mout, dat bierborstel die dus overblijft bij het brouwen, wordt gevoed aan de koeien. Dus nou ja, dat is wel een mooi verhaal. De ingrediënten zijn water malt en de mouten zijn barley, wheat en oat, hops en yeast. Top fermented beer contains gluten. Is gebrouwen bij Hope. Die komen uit Zaandijk. Nou, we zijn inmiddels alweer 4 minuten verder. Ik vind het wel tijd om dit bier eens open te gaan maken. Ik ben heel benieuwd. Sowieso, die heeft daar heel veel zin in. Ik hoop het kan zien. Hij wil er heel graag uit. Er zit chockie vol. Wat ik wou zeggen, het bier krijgt een 3,45 op een tapped. De brouwerij een 3,4. Leegwater is echt een hele leuke brouwerij. Een tijd geleden ook wat andere bieren van hun mogen proeven. En echt een hele leuke brouwerij met, vind ik, vrij toegankelijke bieren. Wat echt lekker is. We gaan nog even inschenken in het glas.
Zoals je kan zien is dit echt ja, lichtelijk hazy. En met een hele mooie witte schuimkraag. Ik zal nog even op de onderkant kijken wat de TET is. Toen is het houdbaar tot januari 2022. Dat is rijkelijk lang. Dit bier is ook al enigszins oud. Enigszins wat, ja, wat maandjes oud. Geen idee wanneer die gekend is, maar ja. Het ziet er goed uit. Mooie witte compacte schuimkraag. Hele kleine belletjes. Beetje grotere bellen bovenop. En ja, lichtelijk hazy. Mooie, hele lichte oranje kleur. We gaan gewoon even naar deze. Dat ruikt echt heel fruitig. Echt citrus, ananas. Daar moet je aan denken. Mooie hoppige geur komt er ook vanaf. Ruikt heel verfrissend. En die schuimkraag blijft heel mooi opstaan. Dus ik zou zeggen, proost. Dankjewel, Leegwater. Super doordrinkbaar. Vrij subtiel allemaal. Niet heel erg in your face. Zoals je bijvoorbeeld van... ja, niet-Nederlandse IPA's zou kunnen verwachten. Bijvoorbeeld van de Engelse of de Amerikaanse of Scandinavische. Die zijn toch meestal best wel aanwezig altijd. Deze is echt super doordrinkbaar. Met een heel mooi klein bittertje. Lekker hoppig. En echt die citrus en de ananas komen goed naar voren. Maar niet over de top. En deze is waarschijnlijk heel snel leeg. Heel mooi bier voor als het warm is. Maar het is niet warm, want het is herfst. Het is echt kloot weer buiten. Maar maakt niet uit. Deze gaat wel heel snel op. Ik ga deze een... Ja, ik vind hem wel 3,75 waardig. Dus ik ga hem gewoon 3,75 geven. Zoals ik zei, ik krijg niet een heel hoog cijfer op mijn tab, maar er zijn niet heel veel check-ins gedaan. Ik ben heel erg benieuwd naar meer bieren van deze ja, collab eigenlijk tussen Kono Cheesemakers en Leegwater. Ja, klinkt heel, als dit een beetje de standaard wordt, is echt heel leuk. Ja, heel mooie New England IPA. Met een klein beetje citrus, ananas, mooi bittertje, lekker hoppig. Helemaal niks mis mee, echt een heerlijk bier. Onderaan de video zal ik even sowieso een linkje maken, plaatsen van Leegwater sowieso. Ik zit even te kijken of er nog een website is van de Amsterdam Beer Company of Kono. Check onderaan de video even de linkjes en dan als ik ze heb, als ze er zijn, plaats ik ze eronder. Je kan ook linkjes vinden naar mijn social media, Facebook, Instagram en Untappd. En een linkje naar de Dutch Beer Collective. Waar je deze video terug gaat vinden, uiteraard. Maar ook reviews van Beers with Douglas, Thomas Opent en de Beer Geek Holland. En dit was hem eigenlijk weer voor deze review. Tot de volgende keer. Cheers.